We staan hier op de Rijksweg in Malden van dag 4, de laatste dag van de Vierdaagse alweer. Mensen die naderen alweer Nijmegen met de Via Gladiola. Maar net voordat ze daar langskomen, komen ze eerst hier langs. En Annelies is er vandaag ook bij. En natuurlijk ook met... Remco. Remco. En samen staan we hier om weer wat interviews te halen. En dit is ook het punt waar de 30, de 40 en de 50 weer allemaal bij elkaar komt. In één lange optocht naar de Via Gladiola. En onder het genot van heel veel Nederlandstalige muziek. We staan hier in Malden op een mooi punt. En u heeft een grote bos gladiolen. Zeker. Geen oranje? Nee, nee. Omdat mijn man ze gekocht heeft. En op wie staat u te wachten? Ja, heel veel. Familie, scouting, school, van alles. Ja, ja. En voor iedereen heeft u wel een gladiooltje aan? Ja, zeker. Voor iedereen. Ja, zeker. Ja. Staat u hier vaker? Ik denk nu zo'n jaar of 10. Ja, en voorheen stonden we helemaal in Nijmegen. Ja. Maar dit is wat toegankelijker? Nou, we stonden in Nijmegen met een hele grote vrachtwagen met muziek. En daar kregen we geen vergunning meer voor. Dus dan maar hier. Ja. Ja. Veel plezier. En zijn de eerste mensen al binnengekomen die je kent? Die is al voorbij. Ja, die loopt al wel in Nijmegen. Ja, zeker. Ja. Dus nu is het lijstje afvinken. Goed kijken of ik geen bekende voorbij zie komen dat ik ze mis. Ja, zeker. Ja. Ja. Veel plezier. Dankjewel. Goedendag meneer. Dat ben ik. Wat hebben jullie allemaal mooie shirtjes aan? Ja, onze gemeente. Hè. We hebben een hele goede gemeente die speciaal ons sponsort. Oké, jullie zijn een loopvereniging? Nee, wij zijn gewoon allemaal lopers uit de gemeente Lingewaard. Oké, dus jullie zijn een beetje extra verbonden door die mooie shirts? Ja. Vrijdags voor de Vierdaagse dan komen we bij elkaar onder het genot van een hapje en een drankje. Krijgen we allemaal een shirt. Nou, hartstikke leuk. En u heeft ook een lintje hier aan. Waar is dat precies van? Nou... Ik zou het niet weten. Maar dat is zomaar gewoon. Ik kan maar zeggen, ik zou het niet weten, maar het is gewoon de Vierdaagse dus. Kijk, hartstikke leuk. En een mooie vlag bij, laat hem eens zien. Van de gemeente. Kijk, hartstikke mooi. Nou, dan wens ik jullie nog heel veel plezier en het weer is prachtig. Dus, ja hoor, nog wel. Ja, nog wel, we zullen het zien hè. Ja, blijf het hoog. Nou, succes. Ja, dankjewel. Doei. Zo, hier staan twee dappere boys. En hoeveel kilometer lopen jullie? 30. En het is de eerste keer, denk ik, voor jullie? Ja, voor mij wel. En voor hem, voor mij de tweede keer. En hoe is dat de eerste keer? Ja, het is wel leuk, maar het moet wel even wennen. Weet je wel, we hebben niet te veel geoefend, maar het is alsnog een leuke beleving om mee te maken. Ja, ja. Want je hebt niet te veel geoefend, zeg je? Nee, dat niet, maar je bent er bijna dus. Ja, nu is de laatste dag, hè? Ja. Maar had je ook moeilijke momenten de afgelopen dagen? Nee, ik niet. Nee. Het liep zo lekker vlot, hè, alle dagen? In Blaren, het ging helemaal goed. En had jij nog moeilijke momenten? Ja, woensdag was wel lastig, maar voor de rest was het... Want? Waarom? Ja, woensdag was het ook best heet en ik vond de route best vervelend. Maar deze laatste kilometers loop je natuurlijk met een big smile, neem ik aan. Ja, nou, want het is nu heel leuk. Je bent in een hele goede sfeer, dus dan is het gelijk heel leuk. Je loopt op de muziek zo de stad binnen. Daarom. Veel plezier. Ja, en op naar jullie eerste kruisje of het tweede kruisje. Ja. Dag hè. Doei. Jullie staan te wachten. Ja, we staan even op Maat te wachten. En die loopt 40. En we proberen met z'n 3 te finishen. Ah, kijk. Ja, hij loopt zo snel. Dat wij hem niet bij kunnen houden. Die kunnen wij niet bij houden. En dan zijn we toch voorbij gelopen. Toch wel. Robert Verhoeven. Die zijn wij voorbij gelopen. Ja. Oh ja, dus we zoeken... Dus staan wij op hem te wachten. Ja, maar hij komt eraan. Dus kijk, we kunnen gezamenlijk binnenkomen. Maar dat is het mooie van een Nijmeegse. Ja, ja, mooi. En ik zag ook al dat jullie een beetje aan het rekken en strekken waren in de pauze. Dat is toch wel lekker zo. Een klein beetje oefeningen doen. Want laat eens zien, wat doen jullie precies met rekken en strekken? Een beetje. Alleen maar de benen naar achteren en naar voren. Verder is geen gekke dingen. Geen gekke dingen. We moeten het toch doen, hè, die beentjes. Ja, dat is ja. Gewoon goed warm houden. Warm houden. En waar komen jullie vandaan? Uit Schijndel. Schijndel, kijk. Oh, dat is... Riethoven. Riethoven. Ja. Kijk, het is uit Brabant. Ja. Hartstikke mooi. Ja. Nou, dan wens ik jullie nog heel veel plezier met de Nijmeegse gezelligheid hier. Jullie ook, nice. Dankjewel. En succes met de laatste kilometers. Topfeestje en bedankt.
Oké, mag ik even kijken wat erop staat? Er staat op nummer 1 opa. Een oorkonde voor opa. En waarom krijgt jouw opa een oorkonde van jullie? Nou, omdat hij de Nijmeegse Vierdaags voor het eerst loopt. Voor allereerst. En hoe oud is je opa, als ik vragen mag? Een jaar of in de 60 ergens. Ja. Oh, dat kan hij nog wel hebben natuurlijk. Ja. En je hebt er ook nog een leuk medaille van gemaakt? Ja. Ook nummer. Ja. En je hebt opa nog niet gezien, want anders had hij het wel gekregen. Hij komt bijna langs. Dus okay. We staan vol verwachting. Weet je over hoeveel minuutjes? Ja, we denken over een minuut of 10. Zoiets. Okay. Hij is nu aan het einde van die weg, hebben we gezien, want we kunnen hem natuurlijk live volgen. Ja. Dus ja, we gaan het afwachten. Okay. Nou, misschien zien we straks opa toch hier de oorkonde nog in ontvangst nemen. Hij gaat het vast heel leuk vinden. Ja, wij gaan het ook nog even volgen. Ja, dankjewel. Goedendag mevrouw. Wat heb je een mooie wedstrijd met bloemen? Ja. En is er een speciale reden voor die bloemen? Nee, gewoon leuk. Gewoon hartstikke leuk. Ja, gewoon leuk. En jullie lopen met z'n tweeën? Wij lopen met z'n tweeën. Ja. Kijk, hoe laat het vandaag? Hoe laat het nu is? En hoe gaat het vandaag? Prima. Ja, prima. Uitstekend. Echt. Nou, hartstikke mooi. Goed, ja. En gaat het goed komen met de laatste kilometers? Ja, we gaan helemaal goed uitkomen, ja hoor. Het gaat helemaal goed komen. En wat was het meest prachtige moment van vandaag, tot nu toe? Van vandaag? Nou, de hele route is prachtig. Nou, dan staan jullie nog heel wat moois op te wachten op de Via Gladiola natuurlijk. Nou, weet je, dat zal misschien wel het mooiste zijn, maar dat komt helemaal goed. Nou, heel veel succes. Dankjewel. Nou, hier zien we een militair een extra rondje doen om de rotonde. Hey! We zien hier al verschillende keren dat er een militair een extra rondje doet om de rotonde. Dat is blijkbaar een mooie traditie hier. En kijk, als we hem even volgen, dan loopt hij met zijn vlag weer voort in de route. Wat zien jullie er allemaal leuk uit hier? Ja, dankjewel. Allemaal voor... Kijk, er wordt gevlogd. Ja, zeker. Goed. Ja. En waarom een flamingo eigenlijk? Ja, het is feest, hè? En hij is al 3 jaar bij me, maar hij wordt er steeds een beetje ouder. Dus ik moet hem wat meer ondersteunen, zie je dat? Oh jee. Hij mag nog steeds mee. Ja. Dus je bent een beetje blijven hangen in Roze Woensdag eigenlijk? Ja, precies. Daar was ik er ook. Maar toen was zij er niet bij. Ah, wat jammer. Waarom niet? Ja, het is wat ouder, hè? Eén dagje is genoeg. Ja. Ja. Dus, kindje ook mee. Kijk, hartstikke mooi. En volgend jaar kan ze ook nog mee? Of, Ja, dan moet er denk ik nog een extra bandje hierom. Maar wat mij betreft mag ze weer mee. Ja. Nou, hartstikke leuk toch? En je hebt ook al een mooi pak aan hier. Met mooie tulpen, zo te zien. Omdat we in Nederland zitten? Of, omdat we in Nederland zitten, speciaal voor onze buitenlandse gasten. Maar het is ook belangrijk dat er wat regen is, wat je nu ziet. Want veel mensen zeiden dat ik de tulpen water moest geven. Oh ja, heb je goed getimed dan? Ja, dat is goed getimed. Maar wat druppeltjes en dan gaat alles weer goed komen. Dan komt het allemaal weer goed. Zeker. Nou, en dan doen we eventjes de groeten aan mijn vader, Frans, die loopt rond mee. En mijn broer Roeland. En die komen zo meteen al langs, ja, of duurt dat nog eventjes? Nee, die komen zo langs. En dat is in een Els. Hopen dat hij ook nog langs komt. Ja. Nou, hartstikke leuk. Dan wens ik jullie nog heel veel plezier. En dat jullie jullie kennissen mooi mogen aanmoedigen. Ja, heel goed. Ja, en jullie succes ermee. Ja. Dank jullie wel. Ciao. Goedendag dames. De groeten uit Venray zo te zien. Ja. Jullie komen helemaal uit Venray. Helemaal uit Venray. Niet gelopen, met de trein. Kijk, met de trein. Elke dag op en neer. Elke dag op en neer. Lekker ons eigen bedje. En nu hebben jullie even de paraplu nodig, maar hebben jullie nog hoop dat het mooi wordt hier met het weer? Precies. Hopelijk niet te lang regen, hè? Nee, inderdaad. En dadelijk bij de Via Gladiola, hebben jullie er zin in? We hebben er zeker zin in. Dat is het leukste, hè? Ja, hartstikke leuk. Nou, dan wens ik jullie nog heel veel succes. Dankjewel. En ook een goede reis terug naar Venray. Oké. Doei. Doei. Er lopen bijzondere figuren mee met de Vierdaagse, maar deze is wel top. Ja, we moeten extra opvallen voor het goede doel. In dit geval is dat voor Make-A-Wish. Ik wil zeggen, als jullie ook nog de barcodes kennen, kun je ook nog doneren. Er staat ook wat informatie over de stichting. Ik kan het nu wel uitleggen, maar ja, dat is een beetje veel op het moment. Ja. Ik zou zeggen, zoek de site zeker op, kijk wat de stichting is, doneer eventueel. En hou een oogje open. En wat is jullie wish voor nu? De finish. De finish, ja. En eigenlijk ook nog geld ophalen. We hebben nu al in 3 dagen tijd €350 alleen tijdens het lopen op kunnen halen. Okay. Nou,
alle kleine beeldjes helpen. Dus we hopen met deze laatste triomfantelijke tocht nog wat extra centen binnen te halen voor jullie. Zeker, gaan we ook echt doen. We gaan er het beste van maken. Okay. En een heel mooi feestje. Okay. Veel succes. U loopt er ook weer heel bijzonder bij. Ja, wij zijn ook op de Skabbelskoor en dan hebben we die klederdracht als we optreden. En omdat de klederdracht eruit gaat, willen we het een beetje in stand houden. Bekend geven. En u loopt deze al 30 kilometer in deze klederdag of alleen vandaag? Ja, jazeker. Jazeker. Alle dagen in deze klederdag? Nee, één dag. Eén de dag. Laatste dag altijd. Ja. Oké. Okay. Nou, kunt u er wat van vertellen van de klederdracht? Want u heeft vast een hele mooie ketting om. Nou, dit is allemaal nep eigenlijk. Dit hebben we gehuurd, omdat als ik hem van mijn echt aan heb, dat is allemaal granaten. En dat kan ik in die drukte niet dragen. Nee. Maar dit zijn dan strikken. En dit heet de krullen. En dit zijn kopspelden. Ja, dat zijn kopspelden. Ja. Ja, fantastisch. Ja. En het is met dit weer wel heel mooi om het nu zo te dragen. Jawel, het is een beetje warm, maar daar moet je het voor over hebben. Ja. En u hebt een mooie zilveren ketting om. Wat zijn dat? Dit. Ja? Dat zijn broekstukken. Zijn dat broekstukken? Broekstukken. Dat was een broekstukken. Okay. En die hebben nog een bepaalde betekenis? Dat weet ik niet. Dit is van zijn vader. Het is zijn horloge. Zakhorloge, ja, dat zien we. Ja. En ik zie hier ook nog wat moois zitten. Dat zijn kopspelden. Ja. En dat zijn de? Ja, dat zijn krullen. Krulspelden. Oh, ja, krulspelden. Dan kunt u ook zien hoe rijk u bent. Ja, ik denk het wel. Ja. Maar als we nu voor koor zijn, dan hebt u hier nog een mannenspel. Okay. Maar ja, dat hebben we nu niet aan. Nee. En wat zingt u bij het koor? Van alles. Duits, Frans, alles, Nederlands, alles. Een internationaal koor? Ja. Oké. Okay. Een internationaal koor en mooie klederdracht. Nou, dank u wel. En nog een fijn stukje in triomf en trots te lopen. Jarig vandaag. Nou, hartelijk gefeliciteerd. Het hoedje klopt niet, het getal op het hoedje. Oh, hoe oud bent u dan geworden? 40 was op. Ah. Ze zeiden de kinderen 60 ook goed. Oh jee, oh, dat is toch wel een verschil, toch? Heel verschil. Nou, en hoe vaak heeft u dan ook al meegedaan? Ik ben debutant. Helemaal als eerste keer. Ik heb net zo lang gewacht totdat ik 30 mocht lopen. En dat is dit jaar. Zo, nou, dat komt al precies goed uit. Hè? Nou, dat is toch ook wel een hele mooie manier om je verjaardag zo te vieren. Nou, geweldig, hè? En dan staat nog een heel groot feest op u te wachten bij de Via Gladiola. Heb je deze ook gezien? Wat mooi, ja. Hartstikke mooi. Ik ben al 30 kilometer bijna met zo'n stok tussen mijn bilnaad. Zo, oh jee. Geweldig, nou, hè? Dat moet wat zijn dan. Hé, ik ga verder naar mijn vrienden. Ja, fijne verjaardag. Wat een mooi feestje heb ik, hè? Ja, heel mooi. Veel plezier. 40.000 gasten, hè? Ja. 40.000 gasten, ja. Nou, zo te zien ben je een vrolijke Brabander. Ja, dat klopt precies. Kijk, en waar wil je precies dit shirt aan? Nou, onze wandelgroep die moest op een gegeven moment een naam hebben. We hebben de Vrolijke Brabanders genoemd. Nou, hartstikke leuk. En met hoeveel lopers zijn jullie? Wij zijn begonnen met 20, een paar jaar geleden. En inmiddels lopen we nu met 3. En waar er van eentje vandaag uitgevallen is. Oh jee, dat is net zonde. Ja, hij is gevallen en hij moest naar het ziekenhuis toe. Zo, hoe gevallen? Ja. Nou, ja, het scheelt dat het ziekenhuis op de route zit natuurlijk, maar dat is nooit fijn. Nee, dat is zeker niet fijn. En je hebt nou even pauze? Ja, en mijn andere wandelmaat die zit nog achter mij. Die wou ik net even bellen, want ik op deze rotonde sta. Ah, kijk. Ja, dus even elkaar opwachten, zodat je samen over de finish kan dadelijk. Dat is de bedoeling. Kijk, dat is wel het leukste, hè? Ja, dat is wel het leukste. Met een mooie vrolijke Brabanders shirt erbij. Ja, valt goed op. Ja, zeker. Ja. Ja, leuk om te zien dat alle provincies hier wel voorbij komen. En, moeten jullie van ver komen in Brabant of is het net bij de grens van bij hier in de buurt? Ik kom uit Boksel en dat ligt tussen Den Bosch en Eindhoven eigenlijk. Ja, dus het is goed te doen om hierheen te komen. Ja, best te doen. Elke dag op en neer? Ja, met de trein op en neer. Ah, kijk, met de trein is de mooie verbinding dan hier zo. Ja. Dan wens ik jullie nog heel veel succes en mooi dadelijk over de finish gaan samen. Oké, okay, doen we. Is goed. Oké, okay, dankjewel. Yes. Nou, we staan hier met de trotse burgemeester, denk ik. Nou, absoluut. Apentrots. Ja. Mooie doorkomst in Malden.
Ik was vanochtend vroeg al in Overasselt, ook gemeente Heumen. Ja. Wij genieten er volop van in al onze vier dorpskernen vandaag. Ja, ja. Ja. Het lijkt wel één Via Gladiola, denk ik. Ja, hij begint hier een beetje, hè, vooraan in Malden. Dan begin je eigenlijk al een beetje aan de Via Gladiola. En dan zie je in de verte al het eindpunt. Maar we bouwen eerst een feestje in Malden en dan laten we ze naar Nijmegen vertrekken. Ja, ja, ja. En het is inderdaad ontzettend druk, ook met toeschouwers, hè? Ja, absoluut. Maar iedereen vindt het ook gewoon ontzettend leuk om aanwezig te zijn en te genieten van die mooie sfeer van verbroedering en saamhorigheid. Ja, ja, ja. Heeft u al iets heel bijzonders gezien vandaag, waarvan u denkt, goh, dat heb ik vorig jaar, toen was het uw eerste keer en nu de tweede keer, iets bijzonders gezien? Of wat staat u het meeste bij? Nou, wat mij het meeste bijstaat is het plezier wat de mensen langs de kant, maar vooral ook de wandelaars hebben in het feit dat ze deze mooie prestatie hier volbrengen. En als je dan in Malden bent op vrijdag, wat ik al zei, dan is dat eindpunt in zicht. En dan zie je gewoon in de ogen van de mensen, het is gelukt. Of het gaat mij lukken. Ja. Dat is heel mooi om te zien. Ja, big smile. Ja. Een big smile door Malden. Big smile, absoluut. Nee, ik geniet met volle teugen. Oké, okay. Fijn. Dank u wel. Dank u wel. En nog een fijne dag verder. Ja, dank u wel. Maak er nog mooier feestje. Ja, dat komt goed. Dank u wel. Nou meneer, jullie zitten al de hele dag hier mooi aan te moedigen aan de rotonde. Ja, zeker, dat doen we ook. We zijn hier voor de 130e BVO, bevoorradingscompagnie. En die lopen mee met het team en die gaan voor het vaantje. Okay, dus, en onze dochter doet mee. Oh, hartstikke mooi. Ja. En met die vlag, wat houdt dat dan precies in? Kun je er iets meer over vertellen? Nou, ze zijn gelegen in Stroe en ze lopen hier met de afdeling logistiek. 130e bevoorradingscompagnie. En ze zijn met 41 personen gestart en ze lopen nu echt voor het vaantje en dan, dat is gewoon super trots. Ja, hartstikke mooi dan. Ja. En komen ze nog langs of zijn ze al geweest? Ze zijn al geweest. Ze okay. zitten al bij de terusten bij de militaire post. Okay. Dus en dan het laatste stukje nog. Dus, En jullie dochter, is die ook al voorbij gekomen? Ja, die zit in dezelfde compagnie. Oh, die zit daar ook bij? Zit in hetzelfde detachement. Oké, okay, nou hartstikke gaaf. Ja. En heb je al berichten gehad van de rest van de route of het nog steeds goed gaat? Ja, of? Het gaat nog goed. We hebben net een fotootje gezien en het gaat allemaal goed. Oké, dus, okay, dus dat gaat helemaal goed komen tot aan de wedrennen. Helemaal goed. Ja, goed. En dan gewoon super. En dan gewoon voor de andere supporters. Dus, hartstikke mooi. Daarom. Dan wens ik jullie nog heel veel plezier, ondanks de regen. Ja, het is mooi. En nog eventjes. Ja, helemaal goed. Dankjewel. Tot ziens. Hoi. Goeiedag. Dan hebben jullie vrolijke poncho's aan. Ja, tuurlijk. Is wel nodig nu met dit weer. Ja, wel. En gaan jullie het wel halen nu met dit weer zo helemaal tot de wedren? Tuurlijk. Kijk. Zo 4,6 kilometer, dus dat redden we wel. Nou, en vanavond op stap? Volgens mij wouden we de Polonaise lopen en op de camping nog even lekker feesten. Kijk, gezellig. Daarom. Jullie hebben mooie hippie broeken aan. Ja, heel pak. Oh, zo. Dat ziet er heel mooi uit, ja. Gezellig. Ja, zeker. Dan nog heel veel plezier. Ja, dankjewel. Jullie ook. Nou, ik sta hier op de rotonde in Malden en zoals je ziet is het weer heel erg omgeslagen. Het waait hard en het regent hard. Maar de moed blijft erin zitten bij de mensen. Ik heb verschillende mensen gesproken, maar helaas zeggen ze het weer met de regen, maar we lopen door. En straks een Polonaise aan het einde. Dus het komt uiteindelijk goed, maar het weer is nu toch wel omgeslagen. Ja, goed. We zijn er bijna. Voor de eerste keer meegelopen, moeder en dochter. En we komen uit Den Haag. En wat hier gebeurt, dat heb je in Den Haag echt niet. Nee, hè? De feesten, hartstikke leuk. Dus fantastisch. En het laatste stukje is continu feest. Ja, heb ik begrepen. Nou, okay. Het hele stuk was continu feest. Okay. En nu even één buitje. Dat is alweer klaar. Dus dat is helemaal goed. Ja, bedankt. Dag. Ja, ja. Hoe is het vandaag gegaan met lopen? Tot nu toe? Ik loop goed, maar ik moet wel rustig lopen. Gewoon rustig aan? Ja, want als ik te snel loop, dan is het druk op mijn voeten te hoog. Oh, u loopt op blote voeten zelf? Ja. En hoe komt dat u het zo loopt? Ik heb aan de bovenkant allemaal van die wandjes. Okay. En als ik schoenen gebruik, dan komt er weer een wandje bij. Ah, dus eigenlijk is dit veel beter zo? Ja, eigenlijk wel, ja. Kijk, het loopt fijner. Ja, goed. Nou, heel veel succes nog, de laatste kilometers. Ja, goed. Dag. Sorry dat we van Nadia Gladiola gekregen. Ook heel fijn. Waarvan hebben jullie die gekregen? Van Nadia, mijn vriendin. Ah, oh, hartstikke leuk. Heel erg leuk. En jij hebt je regenpak nog aan. Ja, handig. Wel goed de regen komen door de regenbui. Ja, dat was ook wel fijn. Even afkoelen. Ja, inderdaad. Ja, dat geloof ik wel. En nu gaan jullie met de Gladiola naar de Via Gladiola.
En hoop ik wel. Dat is de bedoeling. En ga je ook een mooi feest van maken? Jazeker, natuurlijk. Moet toch feestvieren als je de Via Gelone overheen gaat. Ja, ja, zo ja. Ja, mooi. Nou, dan nog heel veel plezier daar. Dankjewel. Komt goed. Yes. Succes gedaan. Jullie ook. Hello, good afternoon. Hello. You're from England. What gives it away? What did you say? What gives it away? The flag. I am indeed, yes. Yes. How is it going today? It's awesome. Absolutely beautiful. Rain stopped, the beer's cold, and we have great company. It's lovely. Great. And now you have a little break here. 2 minutes rest stop for the toilets. On we go. And you have beautiful nails. Oh, Nijmegen. My wife's a nail artist, so she sent me away with a present. So she painted me up. Great. But I'm not showing you my toes. My daughter did my toes. Okay, and your wife is also walking the no. She's at home looking after my kids. Okay, I'm good. Out having fun. And you're in a guest home here, or? We're staying at the Denon at Quick 1888. Okay. With the British Dutch Walking Fellowship. There's about 80 of us, and we have a whole sports field. So yeah, it's awesome. Wow, great company then. It is indeed, always. Good luck, the last kilometers. Thank you very much. Yes. Pleasure. Cheers, guys.